Allá en el rancho grande, allá donde vivía, se llamaba Stockland Buena Vista. Emahan, buenas tardes, guten afternoon, guten middag. Ik mocht jullie alle reizen wie weer nu. Eine week met krank, je was verkeeld en hoest. Ik weet niet wat alles, maar nu ligt dat alle even. En wenn je hier bent, was het zeer schijnbaar Stockland, fijn warm. Nu wil ik wat merken, dat naast zich hotdogs estilo Sonora. En dort namen ze die in Mexico, die namen ze door Dogos de Sonora. Dat zijn bijzondere hotdogs. Je weet, jullie zeggen, die je veel meer die dus in de panchitas, wieners en de hotdogs, die smaken reich naar lang stok en weet je wat alles. Wel, nu wordt bern down. Dit zijn Mexicanische, dat hebben bern down. Du hast Speckbi, du hast Zeppelin, Peperschoten, Schobeln, wer weet niet wat alles is dabei. Maar we gaan het eerste week nog zeggen, ik wil allem zeer reizen, wo immer je zijn in Bolivia. Ik reed juist nog met een zeer goede vriend in Bolivia. En den sie noemen als Isaac, ik wil vielleicht nicht den Hängenom sein, ich weiß, het wird liggen oder nicht, aber immerhin, ich wünsche die Gottesdienst und Heilung en al het beste voor die en ook al de anderen door in Bolivia, Paraguay, Argentina, wo immer je zijn, Mexico, steeds in Kanada, in Duitsland, in Rusland, wer weet niet wo die alle zijn. Wir horchen zijn, mocht je alle Gottesdienst wünschen en met je een kracht schenken, wat immer je draaien. En immerhin, nu werden we het eerste wel we tweebaksdeeg hier, dat is de bijzondere tweebakjes wat we wel merken, dat is dezelfde deeg als wat ze brokken ten Bollillos, oder Mexikanische pan. De naam, wie naam die is maar spitze pan, oder pan blanco. En dat is dezelfde deeg, nu wordt het klein beetje een andere shape bijbrengen. Na morgen wel we de hotdogs merken wat ze dan Dogos de Sonora. Nu wordt het wezen, wo einfach dort erst den deeg hier. Dat is maar 5 soorten wat de maakt maakt. En sogar so einer, wo noch keinmal einmal mit dich gespielt hat, wo ich selbst verstehen, so eine Ernterieren und so eine Tabaken. So, nu wird es gewesen, wo einfach dort erst, und nu werden sie hängen, schwingen und dich merken. Ja! Hier wird es gewesen, was wir heute zerbrochen. Hier haben wir ein halb Köffel warmes Wasser, 110 Grad Fahrenheit. Hier haben wir ein Teelöffel Zucker, 2 Teelöffel Salz. En hier hebben we 2 theelepel Hefe. En hier hebben we 4 Köffel Mehl. So, wir wollen hier von ungefähr 3 Köffel voll nehmen für nu. Du, hier habe ich den Krack abgeschrieben, was gebrochen für diese Zweibakjes merken. Here I have a list of all ingredients you need for the bread. Dan worden we dat zeer fijn hier. En dan worden we van het woeder de naam te juiten. En daar wel we dicht merken, ik wil niet weten, maar dat is alle deegerieten gekneed hebben wordt. Hier gaat het al her, dicht eieriet. Je wil niet daar dat niet zo boos maar van daar worden we een beetje afspelen. En dan, waar we den dicht zo weit hebben, dan kneed je den haan en 3 voor een stuk 10 of 15 minuten, wat de fijn glad is. Dan merk je zo'n fijn bal als dit. En dan willen we die kam een beetje afschmurzen. Klein beetje met een beetje schmurz, dat hij niet aanbakken deed. En dan willen we den uitspreiden en dan willen we den van ungefähr een stunde gaan laten, wat hij zich is verdobbeld heeft. En dan willen we den dicht bij de oven gaan zetten, en die is aan smaak toegedacht. En dan wordt hij zeer fijn gaan. Nu wordt den van ungefähr 45 minuten, wat een stunde gaan laten. Oké, nu hebben we ons dit hier 45 minuten gegaan. Kijk mal dat. Ho, ho, ho. Nu gaan we den hier uitnemen. En dan gaan we den, dat winterse meer uitprassen. Wow. Dat gaat je maar zo schijn met zo'n deegspeel, nee? Woehoe. Wow. En dan weet je wat we daar wel. Daar gaan we balls merken. Van even de olijfwijn. Und wenn wir vielleicht was geben, aber Balls merken ist das. Dann wollen wir von alles Balls merken. Dort haben wir alles top 10 Stück gegeben, wo wir den Tippert untersprechen, wo die frei für 10 Minuten lassen wird gereifen. Dann schafft es viel besser mit den Arbeiten. Okay, nu sind die 10 Minuten um, 10, 15 Minuten.
En nu willen we afhangen pan blanco te maken. Bollillos. Half en dan water half. Dan is het. Wat een beetje fijn en dan door. Zie. Woehoe! Door. Pakken in deze aan. Hier water. En dan zo op een half. Deze water op een half. Nog eenmaal door bij de half nemen. En dan zo. Zo. Woehoe! Op een half. Hoe ik dit geleerd heb, ik kan zeggen, een vriend in Mexico, die heeft toen een paanbakkerie. En die heeft mij dat gewezen. Door. Woehoe! Dat viel bloß dat we nog voor hem halt openbaken. Door, krijg ze stop. Ja, want dit is schijn je dat we dat niet. Hij wou het lijkt maar aan zingen. Was keiner schijn es geben. Hei, hei, hei. Sieh, hier haben wir eine Plaut. Bang. So start. Woohoo. Door, heb een half. Dan waar door ze start. Dan met het. Door. Meer dan de maas. Nu worden de loten van de oude Fernstek 40 Minuten gaan. Wat is ik zo mooi mes verdobbeld gaan, dan wordt een beetje erst liegen, dat wordt gewiesen. Ja. Woehoe. Nee. Van oude Fernstek 30, 40 Minuten. Wat is ik zo mooi verdobbeld gaan. Oké, nu kijk hem al. We gaan dat zien 40 Minuten. Nu worden alle een beetje erst liegen, dus dit. Kijk hem al. Van ongeveer viertelzaal diep. En daar wil ik wat wezen. Wat we dan doen we hier aan de raan, doen we een beetje schmutz nemen. We gaan hier olivenolie, waar we je onder het smalt hebben, je onder het schmutzbrokken. En dan doen we dat een klein beetje met een penseltje aanpenselen. Waar je zijn, dan worden die veel beter goed en opsploren. Dan nu hier waar die gebakt hebben, waar je weten wat ik damit meine. Dat zeer wenig arbeid en dan zit het zeer smaak. Nu hebben we hier bij 320 graden Fahrenheit. Nu worden hier van ongeveer 20 minuten zo bakken, dat die fijn bruin zijn. Oké, nu wil ik je maar wezen. Check hem al daar. Wow, wat leuk je van dat. Ai, ai, ai. Dat wordt morgen zeer schöne hotdogs geven. Oké, nächste Woche. Dat is hier nou. Check hem al. Woehoe! 20, 24 Minuten, 320 Grad. Du, nu kijk je mal. Eerst was we deze hot ei sneden, een beetje met schmutz bepenselt. Kijk mal, wat schmeckt er zijn opgegaan en opgesplot. Havens bloß zeer fijn geglakt. Zo, ik leef van der wat er hingen der toe blijven. Wat leef je? Dat is wat we van der gebakt hebben. Pan blanco, Bollillos. Nu zijn we uit om onze Sonora Hotdogs maar merken. Deze kan je brokken met soep, ergens de soep, camarón ranchero, allewijn, tortas, lunches. Deze pan, Mexikanische pan, die schmecken ergens waarschijnlijk. Merk die, friert die aan, der je op, warm je op en hij ergens een tijd zeer schijne tweebak. Pan blanco oder Bollillos mexicanos. Ho, nu zijn we uit. Hotdogs merken, die estilo Sonora, Mexikanische hotdogs. Nu wil ik weten wat we er te maken doen. En wat we er merken. Ik leer er zeer schijn smaken. Mij wens honger nu al. Nu kijk maar wat we hier alles hebben. We hebben hier 2 wieners, panchitos, hotdogs. En hier hebben we spaak, bacon. Hier hebben we kaaswerk, kaasleicht. Want dat kaas, je kan je dan zo'n kaas skielijk naar überhaupt nicht. Das war ein bisschen das Rezept, wo ich so mang, kann es von Kielern schein schmecken. Hier sind ja dann unsere besondere scheine Pan, ich kann jetzt noch versteckt und das schmecken sie so hier schein. Hier haben wir Mustard, wo wir machen hier.
En hier haben wir Mayonnaise an, hier haben wir noch sürer Schmand, Crema Agria, wer das leicht und wer nicht, dann doe je nog wat anders. Ketchup, dat is je ook nog, maar dat had ik vergeten. Hier hebben we Schaubeln, kijkt de Schaubeln Pintos, wordt daar ook nog een beetje bij. Dat is wat ze hier wat verlangt. Hier hebben we een paar avocados, wie worden van een beetje guacamole maken. Hier hebben we een rode peperzout, chili morons en bell pepper, waar we die afsnijden en broden. Een seppel, en hier hebben we twee witte gele peperzouten, die naam zijn maar chiles güeros, die worden een beetje bakken, dat wordt niet hier gegeten. Hier hebben we een jalapeno, een beetje een grote vorkje. En hier hebben we dan serrano, dat is je dan dat groot kent. En hier hebben we een seppel, die worden hier afsnijden door een beetje boven overstrijden. En hier hebben we pico de gallo, dat wordt vielleicht brokken tem. Je weet je wat dat is, pico de gallo, dat is bacaljanen. Peperzouten, seppelen, cilantro en een klein beetje citroen opgedrakt. Een beetje zout. Smaakt zeer schijn. En we gaan nu wel weer afhangen. Oké, wat je moet wat wezen. Het eerste wat we doen is, nemen we een beetje spaak. Zoals het staat. Waar het hier met zo'n schroets halijn. En dan nemen we den wiener, zoals het staat. Kijk hem op. Dan gaan we den een beetje eruit als een baby. Krijg zo. Krijg door. Oké, en dat wordt overblijft, dat worden we dan aufschneiden. Dat is een beetje speel, maar wat je kwaad had, wat het weer zijn. Nu gaan we den hier met een steenpul aan de start. Nu hier denkt aan, dan gaan we den nog losnemen. En dan, krijg zo. Nu gaan we den bereid. Waar we de nächsten ook nog. Waar we ons waar een beetje spaak nemen. De schroetshalijn. Deze bieder, die worden hier twee snijden en uitbroeden. En gaan we de eerst voor ons weer brokken. Kijk hem aan. Schroets dit, en dit is vrij vergelijk. En dan vangen we den aan aan te halen. Dat is een beetje spelen, maar waar je 2-3 stuk hand, kijk hem aan. Oeh, mama. Los, zeer fijn. Dan snijd je den een beetje af. Kijk zo. En dan gaan we die broeden. Oké, kijk zo. Ja, nu gaan we nog een paar meer zo starten. Na 6 maanden hebben we hier meer vögeltjes eier al, dat is aan de rij. En dan gaan we van grens tweede snijden. Het eerste doen we de seppel. Het nächste hebben we dan de rode peperzout, waar we die ook smak fijn snijden. En kleine strome stremeltjes. En dan, wanneer dat is gaan, dan doen we nog de jalapeno. We worden het zo dicht door aan de ruit nemen, dat het niet zo sterk is. Dat andere mensen ook eten gaan. Wacht, check hem al. Wacht, nu hebben we alle rijden, ik ga dat broeden. En wat je nog een stukje trees, ik had zo'n worstjes gemerkt, zo'n zomerworstjes. Die wordt me hier nu ook goed merken. En dan wordt ook vooral met spaak, dan kan je ook brokken voor Mexicanische hotdogs. Je kan ruikworst brokken, wat immer worstjes gaan. Nou ja, die plancha, die plate is nu uit. Nu worden die hotdogs hier smaken opleiden, dan worden die afhangen te broeden. En dan worden we immer, wanneer ik reisje brood zijn ungen, dan nemen we een klein beetje even mogen, waar het spaak de rund nam, zeer fijn reisje is. Dus dat is het liggen. Ja, nu hebben we de vangen te broden, dus ik zei dat we een klein beetje weer even draaien. Maar dat past, het nächste wat we doen is waar we die baken. Ja, een voorstek hebben we nu dat spaak met fijn reisje, check hem al. Maar weet je wat, het nächste wat ik daar wil doen is, dat wordt in de bak baken. Wat dat spaak fijn ruis is, dan wordt het niet zo'n grote spaghetti geven. Maar nu heb ik dit geproefd. En daar hebben we er alle wat van geleerd. Bij een huis moet je dat zeer spretsen. Zo, wie nächstes Mal wollen we deze baken. En de bak baken. Maar bij Ewings checkt hem op. Dat zit zo met eens zeer smaak. Dat zit je einfach nog zo, zeg je wist wat ik hier deed. Wat leuk je? Kijk mal, hier heb ik nog die 2 worstjes, de zomerworstjes, wat ik had stuk 3 gemerkt, heb ik ook bereid. En deze wil ik baken. Moet zijn we daar wat schaffen. Wil je het weten laten? Oké, hier hebben we den oven nu 375 Grad Fahrenheit. Nu worden de worstjes doen aan. Dat wordt zeer fijn schaffen gleich weg. Stek 20 minuten er zo wel moet zijn. Dan weten we dat beter is als die brood naar de baken. Alright, nächste gaan we hier een klein beetje butter op. En dan gaan we dit grijns nog alle broden. Eerst gaan we met de seppelen ophangen.
Waar die van bruin te worden en dan wou dat even doen nog maken. Zo, nu kijk hem al. Van de sippelen al de fijn bruin te worden. En dan doen we de peperzout, de jalapenos en dan de andere maken. Dan helemaal de schijt fijn dichtbroeden. En dan is dat eruit. En hier hebben we onze schobelen, de wokkel opwarmen. Klein beetje zout en peper. Woehoe! Mir zetten dat zeer fijn door. Waar dat hier komt je aan en dan staat eruit. Kijk maar, ik denk nog een proefstuk. Die gaan het hier nu gebakt. Ik draai het nog op 400 graden Fahrenheit. 25 minuten. En op een zee boven de ploot, doe ik kijk maar. Dan ook dat ik boter naar juiten, dat het niet rekenen deed. Kijk maar. Bloos, zo perfect. Daar we dat niet meer alle drieën gaan en schweinerieën spratsen. Wieder Hans wou die bloß ist das baken. En dan zijn die eruit van de hotdogs. Woehoe! Zeer schijn. En wat je, ik reed eerst van pico de gallo. Wat je, wat we waren doen is, we waren wat avocados. Hier zijn de kampje aan. Dat smaakt fijn draken. En wat je, wat we dan waren doen. Daar waar we dat pico de gallo nemen. En dan waar we dat door nemen, tegen onder hier. En dat wordt dan ons guacamole zijn van onze hotdogs. Dat wordt, glaube ich, sehr schön schmecken. Nou, ein klein bisschen Salz und Pfeffer, so viel wie gleich. Dann ist es rein. Kijk mal, hier haben wir ein paar chiles güeros. Die haben wir gelipst mit Olivenöl. Nu werden wir die hier ein bisschen fein räuschen. Und da werden wir die toll eten für uns Hotdogs Estilo Sonora. Ho, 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 ho. Ik geloof die zijn eruit. Woehoe. Oké, nu werden we zien wat we hier kunnen van Sonora Hotdog maken. Hier hebben we ons Bollillos. Dat is zo fijn. Nu kijken we ons, als het hier opgesplot is, dat werden we een beetje zo start uitsnijden. En dat worden we dan nog her opeten. Dat is er weer een goed bijgesmeten. We willen hier een beetje zo'n naas maken, wo dat kan opvallen. Kan dat zo start? Nu kijk hem al. Ho, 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 ho. Krijgt ze start. Ja. Kijk dat zijn. En dan willen we door een klein beetje schobelen nemen. Brok waarschijnlijk veel. En dan willen we door een van onze wieners nemen. Ja. Kijk hem al. Hoi, ja, die place dat die is een beetje aan de vaterzijde, maar dat is ook dan. Krijgt ze start. En dan, waar we hier nog een klein beetje mayonaise hebben, weet je, die kan dus je dan wel. Ja. We worden hier een beetje mayonaise even. Een beetje, en je kan nog ketchup. Ik kan die ketchup metgebracht en ik leg naar hem dat je zuur smaakt. Wie dat legt, doe je dat ook. Ja. Dan zie je een beetje dat fijn aanpakken. Kijk zo. En dan doen we nog... je scheidt met guacamole dus even. Ja. En weer het ligt, en dan klein beetje thuis het beetje even stralen door. Wat leg je? Nu zijn we eruit te eten. We worden eens mal een stort maken. En dan hier hebben we dan de chiles güeros, wat we hadden geruischt. Check hem al. Oh ja. Ik weet niet voor heute worden zijn, ik kan je nog niet eigen gehad. Maar door, ik weet maar de schiewijze van dichtbij. En wat ik vergeten had, dat had ik hier nu Luther neu gesteld. Ik had vergeten die peperzout en de seppelen, wat ik had smakbrunjebrood te maken. Dat had ik vergeten. Ja, nu hebben we onze schief hieruit. Nu willen we dat maar smaken. En wat je kan hier ook nog French fries, dat is eerst extreem met spierbroden. Of schobelen en rijst, wat immer je wil. Maar dat is wat we nu hebben en nu willen we dat maar proeven. Nou, dan willen we hier maar deze hotdog oder dogos Estilo Sonora smaken. En we gaan, ik zijn God wel dankbaar voor de schöne dag, van der weer het meest nul. Zeer schöne dag, schöne zonneschijn. Nu hebben we een klare licht, de betten zijn weer opgeschargd. We hebben hier niet power, oder hydro.
Immerhin, ik ben dankbaar voor het kleine eten. Ik ben dankbaar voor jullie allen. En dankbaar voor het nieuwe jaar. En wij zeggen dat we het leven is wat we ervan merken. Zo willen we het beste van ons leven merken. Zo, nu willen we deze hotdog smaken. Het eerste wat we am besten zijn dit. Eerst wat we dit hadden we van Mexico metgebracht. Ik had 6 puntjes metgebracht. En dit is al het laatste. Dit is een habanero. Woehoe! Ah! Ah! Wow! Dat is am eerste beetje, de vierde beetje aan. Dat wil dit mal zijn. Dit komt van Jamaica. Früher haben wir gestern 12 de buddeltjes gekauft. So, wir haben nu van een paar weken vrede. Oh, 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 dat is ook fijn. Zeer fijn. En we gaan, nu willen we deze mal smaken. En weet je, zoals ik het geweten had, ik deed de eerste dat ik broden met dat spaak erom. En dan de laatste tweede dat ik in de bak baken, 375, 400 groot. En dan op een zeef, en dan de dat ik met woede neergijken, en dan spraakt dat en regent dat niet zo in je huis. Hier barret je dat niet, hier bij Strakland. Dat is een beetje anders. Maar bij Ammerhaan, dat schoof krakse fijn, dat je vlaanderen in de grote swinerie. Dat je dat op een zeef op, en dan op een ploot op zat, en je met woede neergijken, bakt je dat voor een stuk 24 minuten, en dan ga je dat spaak erom, fijn ruist. Schoof krakse fijn en nog beter. Ammerhaan, nu wil ik dit maar smaken. Dat guacamole. En die wiener, dat spaak. Deze pepersoorten. Zeer fijn. Ai. En we gaan ik je hoopje proeven dat ook. En laat me weten. Dankzij waarop al jullie comments wat je mij gezegd hebben, redden ik me zeer veel. So. Dit is een beetje een sap, dat je eerst wat not geen zinnenworst is wat je wel brokken, reukworst, leeuwenworst, stormsom, wat immer voor worstjes je hebt. Proef dat. Nou met de schobelen erbij en alles, dat is plus een volle maaltijd. Dank fijn. Zijn we het nächste Mal.